Demo Productions. Omschrijf eens in een paar zinnen jouw bedrijf. Demo Productions, bedrijf gespecialiseerd in de verhuur van licht, geluid en video. En ook verkoop en installatie, dat is later erbij gekomen. In 1999 begonnen vanuit hobby, doorgegroeid en de dag van vandaag met 10 vaste medewerkers. 1999 begonnen. Hoe is het begonnen? Meteen met grote shows? Nee, totaal niet. Het was gewoon lokaal de vraag van een vriend van mij. Die had een drive-in show, had 3 aanvragen, 3 setjes, maar 2 DJ's. Jongens, willen jullie het doen? We waren toen tijdens z'n tweeën. Ja. Nou goed, dat hebben we toen opgepakt. Van de ene aanvraag kwam de andere aanvraag. En dat is doorgegroeid. Tijdens de middelbare school ermee doorgegaan. Toen hebben we een coverbandje 3 jaar lang gedaan, Network. Toen nog tijdens speelde hij vrij regelmatig door het hele land. Zijn er 3 jaar mee gestopt. En toen eigenlijk gewoon organisch doorgegroeid tot 2008. Dus mijn compagnon heb ik toen uitgekocht. En ik zelf doorgegaan. 2011 heb ik in Mijl een bedrijf overgenomen, wat toen nog tijd even groot was dan Demo toen nog tijd. Heb je het meteen vanaf schooltijd meteen fulltime gedaan? Of, nee. In de middelbare school ben ik begonnen. Ik ben daarna gaan studeren in Nijmegen. Ik ben van huis uit politicoloog, dus heel wat anders. Ja. Ik ben 4,5 jaar als beleidsmedewerker gewerkt, wel parttime, daar was het goed te combineren. Maar in 2011 uiteindelijk de knoop doorgehakt om voor mezelf te gaan en te stoppen met het beleidsmedewerkerschap. Wat waren de beweegredenen om toen op dat moment die knop om te zetten van zo, de vastigheid los te laten en vol? Ja, vastigheid, dat was niet zozeer vastigheid, was meer zoiets van, ik heb die studie afgerond volledig. Dat was wel eerst even een dubio van het helemaal afronden, ja of nee. Ik had zoiets, dat ga ik wel doen. En ik had natuurlijk wel werkervaring opdoen. Stel, wat voor reden ook, het past niet, lukt niet, je wil niet meer, dan heb je in ieder geval een stukje werkervaring bij je. Ja. En dat neem je altijd mee. Oké. In Budel bij de gemeente gewerkt. Waarom toen op dat moment de beslissing genomen? Wat was de klik dat je zei van nou, nu ga ik er 100% voor? Het werd te veel. Je wilde zelf op kantoor daar en je kreeg mails, telefoons, gaat gewoon door. Ja, op een gegeven moment hou je jezelf voor je gek. En ook je baas in principe heb ik gezegd van deze combinatie gaat gewoon niet meer. Dus toen... Voelde je ook dat je niet voor 200% ervoor kon gaan, omdat je toch voor Demo, voor je ondernemerschap, omdat je ook toch uren aanwezig moest zijn? Ja, je hebt toch een moment dat je niet kunt zijn. Perceel was op dat moment wel bezig, want op dat moment hadden we 7 man in dienst. Zo. Zowel in Mijl als in Noorbeek. Ja goed, dus je had er eigenlijk geen grip op als je er niet was, dus dat werkte niet. Limburg is niet meer groot genoeg? Of van waar? Sowieso opereren wij niet enkel in Limburg, we zitten eigenlijk het hele land. Afgelopen weekend zaten we bijvoorbeeld 2 plekken in Amsterdam. We zaten in Wassenaar, in Den Helder, in Zwolle en in Groningen volgens mij. En ook nog wel in Limburg. Ja. Dus onze focus is eigenlijk de laatste jaren sowieso richting de Randstad gegaan. Er is gewoon meer bedrijvigheid, de grotere jobs, de betere budgetten eerlijk gezegd. Dat wil niet zeggen dat we helemaal weggaan uit Limburg, want hier is ook nog genoeg markt en hier doen we ook genoeg. Maar ik zie zeker een meerwaarde van om in Utrecht te gaan zitten. Je merkt gewoon de klant die je ook makkelijker vindt en je iets serieuzer nemen. De meerwaarde, maar is het ook noodzakelijk? Of stel je zou de komende 10 jaar puur hier blijven en vanuit hier wel af en toe naar het noorden rijden? Of dat zou op zich kunnen. Kijk, afstand is relatief, dus dat kun je gewoon bereiden, dat is het punt niet. Maar je merkt wel dat je als partij, als je in Utrecht zit, wat serieuzer genomen wordt. Dus dan zijn we nu in gesprek met een aantal productiebureaus die normaal gesproken nooit naar Zuiden zouden zijn gekomen. Ja. En nu wel de deur binnenlopen en zeggen van, hey, wat kunnen we voor elkaar betekenen? Ja. Dus noodzakelijk, als je wil groeien is het noodzakelijk. Organisch gaat het niet gebeuren vanuit Stijn. Nee. Die spullen, dat lijkt me net het lastigste qua keuzes, qua investeringen maken in jouw business. Omdat een lamp of een moving head of een audiosysteem wat nu in is over 5 jaar al passé en afgeschreven. Misschien niet voor de bank, maar wel voor de markt. Ja, nee zeker. Met audio is het gelukkig iets langer die tijd. Dus je merkt dat je daar de goede keuzes maakt en ook daar flink in investeert. Dan heb je ook jaren profijt van AMRS-waarde, dat valt wel mee. Maar licht gaat heel snel en video nog sneller. Dus moet je voor een bepaalde prijs het in de markt zetten om het op tijd terugverdiend te hebben. Ja, dat is wel het idee erachter. Ja. Dat is wel een uitdaging soms. Ja. Omdat de markt dat niet begrijpt? Of, Sommige markten begrijpen het niet, dat klopt. En markten veranderen heel snel. Zeker als je naar LED-walls, we hebben ooit een keer een grove pitch, dus een grote afstand tussen de LED's aangeschaft. Dat was leuk toen de tijd, en we hadden ook flinke aantallen, maar dat ging heel snel, werd die afstand veel kleiner. En gingen mensen ook vragen. We hebben nu toevallig weer een update gedaan, we hebben nu een LED-wall gekocht met een hele kleine pitchafstand, dus geschikt voor videobeelden. Zowel indoor als outdoor, dus nu zijn we weer een stapje voor, maar je weet ook, volgend jaar lig je eigenlijk alweer op bewijs van achter. Wat vind je eigenlijk het gaafste aan je werk? Dat je nu echt denkt van, als je terugrijdt van iets, dat je denkt van nou, daar heb ik nu echt een kick van gekregen. Nu weet ik weer waarom ik die keuze heb gemaakt om dit 100% of 200% te gaan doen. Ja, dat kan een heel klein klusje zijn van een klant. Het gaat mij erom dat de klant maar tevreden is. En dat kan zijn een heel klein klusje, maar goed, uiteraard het gaafste is bijvoorbeeld afgelopen jaar goed voorbeeld van een Zunke Muller. Die klus hebben wij gegund gekregen, het vertrouwen van de productieleider. En als die klus gewoon uitpakt, als hij moet uitpakken en er geen klachten zijn, de klant zelf leidt het dus als een Zunke Muller.
ja, dan weet je wel waar je voor doet. Is het dan het moment dat die show bezig is en dat je al je apparatuur en je mensen bezig ziet? Of is dat het moment nadien dat de opdrachtgever je die hand geeft? Beide. Je ziet eigenlijk, ik ben zelf tijdens de show uiteraard daar geweest, snap je wel? Ja, en daar zag je al van, dit, ja, zo hoort het en dit willen we uitstralen als bedrijf zijnde. En zij willen ook stappen maken, ze komen ook van ver. En dit was echt wel weer een mijlpaal voor hun dit jaar in de AFAS. En je zag gewoon dat de show gewoon goed was. Dus, en dan krijg je achteraf inderdaad reacties op. Bijna 20 jaar bezig, de flow zit erin, uitbreiding naar Utrecht, de economie trekt natuurlijk ook de laatste jaren aan, daar profiteer je ook van. Evenementen, er worden meer en meer evenementen georganiseerd. Ja. Maar er zullen vast in die 20 jaar ook wel moeilijke momenten zijn geweest, of althans laat ik het zo zeggen, moeilijke beslissingen. Wat is als ondernemer een moeilijke beslissing voor jou geweest? Ja, de eerste denk ik is het feit geweest, compagnon. We waren tot en met 2007 waren we met z'n tweeën en hij heeft toen besloten om ermee te stoppen. Dus dat was wel even een momentje. Achteraf gezien is het een goede ontwikkeling geweest voor ons beiden, dus wat dat betreft achteraf goed, maar op dat moment was het wel heftig. 2011 neem je toch de keuze om toentertijd een bedrijf over te nemen, want net zo goed als jezelf, dat doe je toch niet zomaar. Daar staan we in principe nu weer op dat punt. En uiteraard wat ook meespeelt is personeel. Het personeel is gewoon heel belangrijk. En ik heb gelukkig een team wat al jaren bij me is. Maar ook daar vallen soms mensen weg om diverse redenen. Ja. En dat zijn gewoon moeilijke momenten. Pittige dagen inderdaad. Want het is niet dat je, misschien wat het wel op de gemeente was, om 9 uur inklokt en om 5 uur uitklokt. Zonder alles stereotyp te trekken. Ja. Maar hoe vind je daar je vrije tijd en je werkverdeling in? Hè? Het is weekenden, het is avonden, je bent vader ook. Ja. Heb je die balans gevonden? Bestaat die balans niet? Moeilijk. Ik ben niet zo van de balans, denk ik. Ik ben meer een chaot. Dus op het moment als het uitkomt, vul ik dat in. En ik vind het ook niet erg om lange dagen te maken. Ik maak vaker echt hele lange dagen, maar dat vind ik ook leuk om te doen. Ja. Daar vind je wel de balans in door. Ja, je kunt niet lange dagen blijven maken in één stuk, dus dan pak je weer een stukje rust terug. En wat je net zegt, ik heb een dochtertje nu, die is 4 geworden en ik probeer er wel waar het kan voor haar te zijn. Ja, oké. Lukt niet altijd helaas, maar ik doe er wel mijn best voor. Probeer het de week nadien weer te compenseren. Ja. Ja. Waar staan jullie over, of waar sta jij over 5 jaar? Dat is een goede vraag. Ja, we hebben geen glazen bol op tafel, nee, maar als wat je met ons wil delen, wat in je hoofd zit. Als je denkt, nou, als alles loopt zoals het loopt, de economie loopt, ik heb mijn goede mensen, kan ik rond me om me binden, wat zou je dan doen? Nou goed, ik heb ten eerste niet het doel om de grootste Nederland te worden, absoluut niet. Dat is een hele andere markt. Ik wil gewoon kwaliteit blijven bieden en hopelijk vanuit Utrecht dat we daar dan een solide basis hebben. Als de Randstad op 10 jaar meer geborgd is, wil ik wel kijken naar de omringende landen, dus België, Duitsland en Luxemburg. Want daar zie ik wel interessante markten, maar dat is voor nu nog te vroeg om er echt op in te steken. Eerst Utrecht nu en hopelijk over jaren 50 te kunnen zeggen we gaan daar aan het pionieren. Zijn die markten anders of heb je daar eens onderzoek? Ja, wat is onderzoek is er niet echt geweest, maar goed, uiteraard, ik kom eens over de grens en je merkt gewoon de beleving van, vooral in Duitsland merk je dat de beleving heel anders is. In Nederland ligt het niveau van producties heel hoog, wereldwijd gezien ook, dus je kunt ook in het buitenland iets makkelijker verrassen. Tot slot, stel begint nu ook iemand, ja, je zegt eigenlijk er zijn er al genoeg, dus begin niet eraan, maar stel er wil een jonge ondernemer beginnen in jouw sector, wat zou je hem of haar adviseren? Absoluut afraden. Afraden? Ja, als ik nu nog een keer zou moeten beginnen in deze sector, in deze tijd, zou ik er nooit meer aan beginnen. Want de hoofdreden is gewoon de overconcurrentie? Of? Overconcurrentie, gigantische investeringen die ook blijven gaan, want je kunt niet stilstaan, je moet vooruit. Wil je in ieder geval stapjes maken en ja, er is zoveel concurrentie op dit moment, spullen zijn zo goedkoop te krijgen, er is een overaanbod aan spullen. Er is een tekort aan mensen, ja, dat zijn niet echt factoren waar je blij van wordt als ondernemer, denk ik. Maar goed, we hebben gelukkig een solide basis van 19 jaar, bijna 20 jaar ervaring, spullen en mensen. Dus dat maakt dat je een verschilletje kunt maken, dat je die basis hebt. Maar als je nu zou moeten beginnen, ik raad het iedereen af in deze sector. Dus dan kunnen ze beter met jou een kop koffie gaan drinken of ze bij jou een interessante plek kunnen krijgen. Altijd welkom. Dankjewel.